Nou, record, hoe viel het? Ja, dit is fantastisch. Echt fantastisch. Ja. En we hebben hier met meer dan 300 mensen zo hard aan werk. Het is te gek. Ja. Het oude record, waar staat dat op en van waar wie dat? Op 360 uur. AJ's Music Café in Michigan. En ik heb heel veel respect voor die mensen, want die hebben er heel hard aan werkt. Ja, wij nog 3 uur langer. Ik vind het echt bijzonder. Er zijn bands als Nothing die we als laatste hebben gezien, die hebben gewoon 12 keer gespeeld. 12 keer. En die hebben op een gegeven moment gezegd, we gaan spelen voor het personeel. Want we willen graag dat die vrijwilligers, dat die het record halen. Wij vinden onszelf niet belangrijk, wij zetten onze wekker wel. En dat is wat dit project heeft opgeleverd. Dat is echt te gek. Ja, 16 keer gingen we. Ja, 16 keer? Ja, Ja, hadden we wel daarom gewild. dat we net hoorden, nu in het moeilijkst. Ja, afkikverschijnselen. Ja. Maar dat wordt alle dagen dus. Ja, waarom niet? Zou wat alle dagen, ja. Maar net alle dagen, dat weer jammer. Ja. En hoe weer dat? Ja, te gek. Dat weer prachtig. Ja. Ja, nee, die echt mooi. Nee, maar het is gewoon, als je een band speelt, dan moet je dat leuk vinden, toch? En nou heb je de mogelijkheid om heel vaak te spelen en dat is hartstikke leuk. Beter dan met z'n tweeën in de oefenruimte. Ook al sta je voor 10 man, Dat is ook leuk. dat is echt te gek. Ja, maar echt, in de oefenruimte is ook leuk. ja, nee, maar ik vond het mooier spelen. Ja, want 12 10 is 120. Ja. Ja, ze nou nog wel eens wat zien spelen. Echt op het randje van het record. Iedere keer. Iedere keer 's ochtends. Altijd 10 man. Ja. Minimaal, maximaal, maar minimaal. Is er nou dan niks spannend? Want er moest wel iedere keer 10 man publiek bij wezen, hè? Ja, dat was lastig. Maar het is wel gelukt. Soms moet je dan dus publiek organiseren. En heel vaak gebeurt het vanzelf. Dat viel me echt op hoe vaak dat gewoon lukt. Het gebeurt gewoon, er zijn gewoon altijd mensen. Maar op de penibele momenten hebben we het wel iedere keer gewoon gehaald. Omdat we gewoon zo'n grote club hadden van mensen die mee hielpen.